Jannekemaan, Jannekemaan, waarom heb jij geen schoentjes aan? Wil je dat ik het je vertel? Neem dan vlug in potlood of in pen. Zoek ook naar een stuk papier en teken een mooie ronde cirkel hier. Teken eerst mijn neusje, dan mijn 2 oogjes en daarna een lachend mondje. Midden in dat rondje. Daarmee kijk ik dan heel tevreden naar alle lieve kindjes daar beneden. En omdat ik geen beentjes heb en dus ook geen teentjes, heb ik dan ook geen voetjes nodig om op te staan. En daarom hoef ik ook geen schoentjes aan.